Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te spelen. Omroep Friesland. De verhalen hoe treurig beslaan, zet de almeest wakker aardig uiteen. Begin is een pop in het witske bestoppen, dat zoekt op de tomme, de borgvrouwje kom en beren hoe leven, hoe zwiert. Ze weeskiet iets meisje, lok en geniert. Ze had het begin best van kweren en frommen, ze binnen hier komen de wiezen, de dommen, de heren, de slaven, de rakkers, de braven. Ieder verhaal, hoe mol het ook rint, het had toner als een leeflijk begin. Een jonkje dat wat het met vogels en blommen, het van bij een smijtje de ingel en waait en jong zet er het bennige bed. Zij jonkje is jongen, zwart had er net, ze had het begin best van kweren en frommen. Ze binnen hier komen de wiezen, de dommen, de heren, de slaven, de rakkers, de braven. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Joert bij mij een bijzondere gast aan de tafel. Hij is hier vaker en Joert praten we over een onderdeel van de Friese muziekskiernis. En net zomaar een skiernis. Een skiernis die er al een behoorlijke tijd verlien eigenlijk begonnen is. Namelijk 45 jaar om correct te wijzen. Doen we hier de eerste editie van het Volkfestival Tjoch. Dat was een enorm begrip, maar intussen bestaat het net meer. Maar wel reden genoeg om met Beert Oosterhaven, maar daar ga ik het over, waarom te blikken op dit prachtige Romrofte Festival. Beert, mooi dat je best welkom. Ja, fijn Willem, dat ik er weer in ben. Kom maar horen, alleen maar Tjoch, wat dat onbelangrijk. En we hebben hem met Roel Slofstra. Het album De Historie van Eije Wikstra, met het nummer Het Lied van het Treurige Verhaal. Waarom zetten we daarmee uiteen eigenlijk? Nou, dat zal ik je vertellen Willem. Roel Slofstra, hij is ondertussen 84 hier. Die heb ik in mijn boek, De Vogelindij, dit boek. Daar heb ik hem de Friese oertroubadour in neemt. Dat wie in 2005 dat boek uitgekomen is. En waarom heb ik dat nou zijn dat hij de Friese oertroubadour is? Roel Slofstra die stier in 1969 onder de witte van de Friestalige folkbeweging. Maar zijn eerste LP, Een Spieltuig ben ik. En het nummer dat wij dit programma maar openen, het lied van het treurige verhaal, dat is op tekst van Tini Mulder en op muziek van Roel Slofstra zelf. Dat komt uit zijn programma De Historie van Eije Wikstra, dat in 1980 in première ging, maar dat er 71 jaren al mee aan de gang was. En in die 71 jaren begint ik het verhaal Willem van het Tjoch Festival en van een vereniging van Friese volksmuzikanten die ik de naam Tjoch kregen. En daar wil ik het in deze aflevering van Noordewien nou eigenlijk even een medaille over hebben. Het is namelijk dit jaar exact 45 jaar geleden, dat we dus in 1978, dat het eerste Friese folkfestival Tjoch gehouden werd. Dat weer, en nu citeer ik eventjes de roegegids van de Friese popmuziek in Snits. Nou, dit is het festival op verschillende plekken gehouden.
Maar het had heel lang, en dat neem ik dan maar de glorietijd van het festival, in de Lawaai in Drachten geweest. Namelijk 22 jaar lang, van 1990 tot en met 2011. En de laatste editie, die we het jaar daarna in 2012, en toen we ze ondertussen verhuizen van de grote Lawaai in Drachten naar het Lietzere Dielshuis in Wommels. En dat we in 2012 de 24e editie, we komen daarnaast nog op vooral. Maar wat ik nog verder ingaan op het waarom van het Jogfestival. Eerst eens even een nummer dat de mei-oprichter van de Vereniging van Friese Volksmuzikanten en ik de eerste voorzitter van die club, dat wie Nanne Kalma, die is in dat nummer te jaren. In het oprichtingsjaar van die Vereniging van Friese Volksmuzikanten Tjog, dat weer 1979, maakte Nanne Kalma met zijn groep Ierold de LP De Smit van Jennewaard. En van die LP nog het nummer De Wilde Wietsing. Ik hier nog on het libben en mijn vreunen en sibben. Hier ik wil en plezier bij het wietskomjend bier. Voordat de wilde wietsing kwam en mij fezen naam. Doet de wilde wietsing kwam. Mijn lange roege budden en mijn vliemscherpe zwudden. Mijn moord en mijn brand kwamen ja in uw land. En dat de wilde wietsing kwam, is nimmer ontgaan. Dat de wilde wietsing kwam. Die nachts was het net zuster, of van met mijn zuster. Bij de vuur in de gloed, oei en traag stremend bloed. Want dat de wilde wietsing kwam, voor moeder, vrouw en vaan. Doet de wilde wietsing kwam. Muis, vorken en seinen wreekt de weide verslijnen, maar wij lijnen al boonjet een wantiet begoon. Vjochtjend van vrouw ben en van willen wij fezen naam, doet de wilde wietsing kwam. Van hoes verbonden fezen dream ik mij hoe de grezen, nu schijnt hij te loon, dat moord raf en brand. De deins dat de wilde wietsing kwam, mij het lokken aan, doet de wilde wietsing Ierold en de wilde wietsing. En ik moet eerlijk bekennen dat ik Beert Oosterhaven, mijn speciale gast van Joert, zoek ik al even onder de plaat vragen. Wat is een wietsing eigenlijk? Ja, ik mag me ook eerst komen, maar ik ben schaamteloos. Dat kist me, Beert. Maar dat is een viking dus? Ja, die folkmuzikanten die ontleerden haar teksten uit het verleden en ik uit het verleden van Friesland. En die ging het verlet van de wind zou volle teksten winnen, dus er waren teksten maken. En deze tekst is maken door Siebe Krol. En dat is dan dat we doen de partner van Roel Slostra. En ja, Stiebe die hier Fries studeren en moet Fries en zo wat heen en al. Dus die wist precies dat het Frieske wordt van het Hollandse viking. Dat is een wietsing. Dus daar kwam een gegeven Frieske tekst op. De wilde wietsing. Ja, correct. De wilde viking. Ik zie steeds, we hadden het Tjog-festival. Maar wat wie er nou eigenlijk, ja, de vereniging van die Friese muzikanten, om het zo maar zo te drukken. Of dat festival, of is er eigenlijk in? Nee, het wie eigenlijk eerst kwam er een masterstation in die 90, of in die 70 jaren van de vorige eeuw. Toen kwam in Friesland een hele folkbeweging op. Die weer eerst vooral Engelstalig. En op een bepaalde tijd kwam ik de groep hier al erbij en die werd Friestalig. En toen kwam er een hele groep mensen die het goed voorgingen, maar de folk in het algemeen en de Friestalige folk in het bijzonder. Nou, die begonnen populair. Die begonnen ik alvast wat jong te organiseren en ik wat een festivaltje. En toen ging in 1978 het eerste Friese folkfestival.
En daar waren dus een heel veel bij elkaar. En die zeiden, ja, hier moeten wij wat een soort van structuur aan. Dit moet eigenlijk verder komen. Wij kunnen dit net bij één keer litten. En er kwamen heel veel meer mensen bij dit Friestalige folk maken. En toen is in 1979 is terug een stuk maandag leefhavers en terug Roos Lofstra en Nanne Kalma is de Vereniging van Friese volksmuzikanten, dus net folkmuzikanten, maar volksmuzikanten, oprichten. Dus eigenlijk weer het eerste festival. En terug het succes van het festival waren er een vereniging oprichten. En die vereniging richt de activiteiten wie alle hier het organiseren van het festival Tjoch. Wie is er zelf al van het begin? Ik heb er van vrij betiet bij geweest. Ik heb nog even niet meer kost. Ja, daar staan stapel boekjes bij. Ja, ik heb al programmaboekjes. Want het is fantastisch om te zien wat er al je wel het spelen heeft. Maar ik heb dus een beetje van de 80 jaren bij geweest. En ik ken nog steeds wat mooie die komen vooral uit de 90 jaren. En uit de eerste zien hier van de 21ste eeuw. Maar er is bijgelijks ik een pracht van een boekje. Dat is een informatieboek, het groepenboekje. En daar is juist hoeveel groepen altijd wel net bij wie. En bij die Vereniging van Friese Volksmuzikanten. En daar wien ik oudere leden bij, zoals Roos Lofters en Jan Stofter, die wie er ik lid van. Want achter in dat boekje, daar staat dus notabene, zoals in deze tijd van privacy, haast net meer dwang kennen. Daar staan de adressen en alles en de telefoonnummers en de hele meekmaak staat erin. Dus dat heb ik in de tijd dat ik muziek schreef. Wel heel vaak rierplachten. Ja, ik denk nog telefoonnummers met Johan Sievers. Ja, dat denk ik. Ja. Als je dit is de ledenlist van Tjoch van 15 oktober 1994. Ja. Want daarom doen we dat die uitsturing nou ook even in dit weekend. Die meestal het tweede weekend van september, dat wie standaard, dan waar het Tjoch Festival. Ja, maar ik zo'n boekje, als die in de Weidost, die tweede, Tjoch 22 dit is Tjoch 22, dat wie in 1999. Ja, maar dat was heel grappig op deze dag dat we dit uitsturen, 24 september. Ja, en doen we het een zaterdag, een sneur. Ja. Ik hoor zaterdag, jongen, bloeddwas. Ja. Maar op dezelfde datum. Op dezelfde datum, ja. Dus het is ik wel eens een keer op 24 september houden, in dit geval in 1999. Ja. Nou, ik heb dus stikken wat van die boekjes bewaren, omdat ze heel informatief zijn. Maar wie zo populair in die periode? Nou ja, want de lawaai is wel echt vol. Ja, maar als je dan zit al in de 90 jaren. Dat wie nog letter werd. Ja, het is letter. Eerst dan het ze wat een zwalkind bestaan, dan ben je op verschillende plakken. Maar het dikwijls in Frans geweest. En om even rond te komen of deze plaat van ze krijgt, dat wie van Ierald weer dat van de Smit van Januari in 1979. En dat noemen we dat weer van Ierald. Nou, Ierald is opgericht in 1974 door Nanne Kalma en Ine Stimmer. En Ierald het bestaan onder mei 19 september 1987. En die dag, Willem, nam de groep Oski op het 10e Tjochfestival. En dat we doen nog houden in Amicitia in Snits. Dus door wie die de hele verneemde groep Ierald. En Ierald, dat het dus nooit dat in 75 mei de LP de Goeteren zeggen debuteren winnen. Hij ze nog 6 LP's maken en op 26 november 1994 kwam de inhoud van al die loedragers en dan ik nog weer onvallen, maar net jeder verschijnt werk en op je nijleden. Dat weer normaal maar 104 nummers, die kwamen uit in de bekende box die het nog niet meer te krijgen is, of zoals misschien als op Melkplaats hier, maar Ier of Leid, daar zitten dus 4 cd's in. Nou, en ik zit al gewoon, dat noemen we de Wilde Witsing, wie de Skrunter Siebe Krol, doet iets op partner van Roel Stofstra. En Roel wie dan weer, om het verhaal heel nog rond te maken, de gitaarleraar van Nanne Kalma. En die had Nanne Kalma als net Friestalige op een smaakbracht van de Friestalige muziek. Nou ja, en dus die connectie die ben heel goed te verklaren. Nou ja, en dan komt het hele verhaal op gang. En ik neemde dat al, dat die Vereniging van Friese Volksmuzikanten in 1979 opgericht is. Daarbij waren dus prominente wijze Roel Slofstra en Nanne Kalma. En Nanne die was dus de eerste voorzitter van die Vereniging van Friese Volksmuzikanten. En wat woonden jullie nou? Dat zal die vraag zijn. Waarom zouden ze wat wie de redder, het festival of de vereniging, maar wat woonden jullie van die vereniging nou? Nou, die hier in de jongen dat in de 70 jaren de folkmuziek een hele grote vlecht nam meer.
ik heb de Engelstalige muziek waar dus verschillende worden door zo'n groep als Farmers Union, dat naar een Carl Making zit. Toch Piet Kok, die hier in Farmers Union zitten. Toch Sido Martens, die ik in Farmers Union zitten hier. Maar ik toch zo'n groep als Haggis en Medical Trust, met dan Ernst Langhout waarin zit. En Liedwie Schaper, die ik in Farmers Union zitten hier. En verzelde die Friese component van Ierald, die toen 1974 erbij kwam. En dus om die hele Friestalige en Friese streektalige muziek te stimuleren in de folk is die vereniging opgericht. En die vereniging die nam dus allerlei initiatieven. En dat eerste festival in 1978, dat was dus nog door een losfeeste groep organiseren. Maar in 1979 doen we er al een vereniging. En die vereniging Willem, die net alleen de organisatie van het festival, die hier constateerde van blikstienders, of wij die andere groepen al van repertoire voorzien hadden, dan moet er bondels komen, dan moet er liedebondels komen. Nou, daar heb je 12 van mij om. Dan noemen ze Traaien en dan noemen ze Fjouwer. Dat is heel mooi om te zien wat zij onder folk verstaan. Daar zit iemand op, daar zit een Friese wetterhoen op. Ja. Maar daar zit iemand op, die speelt de Noorse balken. Nou, de Noorse balken wordt als een typisch Fries instrument zien. Eigenlijk in het Nederlands zit er de hommel en de liljepeep, oftewel de doedelzak. Nou, dat zijn dus de instrumenten. En de klompenhoorn, en de klompenhoorn. En de Friese vlaggentrui. En de accordeon. En de accordeon, ja. Dus dan heeft het hele schema bij elkaar wat die lui van die tijd misschien onder folkmuziek verstaan. Nou ja, daar kwamen dus bondels. En ik zal even een steek maar een naam nemen. Het is eerst even meer van dit programma is een soort naam om even een beeld te krijgen. Dus in die bonds, die tjochbonds, lieten van Friese volksjongers, daar stien erbij gelijks lieten die verzochten als Piet Jan Sikkema, Sietse van der Werf, Wim Bekkers, Bouke de Groot, Henk Blomhoff, Doer de Veeman, Siebe Krol, ik neem hem al, Ronald Bauma, Gerard Reesma, Hessel van der Wal, Kars Bergenbos, Joeke de Vries, Nanne Kalme Sels, Benny Huisman, Ines Timmer, Oets van der Bijl, Tseert Nauter, Joel Bosma en nog volle meer. Nou, dat zijn dus alle lui die in die tijd al warmer waren in de Friese folkmuziek. En dan hebben we het over de 70er, begin 80er jaren. Maar er waren ook tjoch en tjongjong organiseerde letter. En dat waren dan podia voor jong talent. Er komen mensen die net zo lang ontwanden waren, die konden oefenen. En die kon daar tips krijgen om haar vaststelling of haar optreden nog beter te maken. En er waren cd's gebracht met werk van die artiesten en groepen die het onder oren op het Sjochfestival te jaren winnen. En een van die groepen, dat wie een groep die het een hele soort dingen in het Engels en in het Leeuwarden zocht, namelijk Irish Stoef van Johan Jukkers en Jos Hollander. En die wien ik heel actief bij in die vereniging. In die vereniging Tjoch dus. En op die eerste cd die Tjoch uitbracht, Tjoch een Proken, dat is dan al in 1992, daar vertaal ik het Irish toe, een nummer van Oets van der Bijl, ik neem zijn namen al, en dat nummer had als titel De Ongelijke Strijd. De wind is koud, de wetter zout. Het volk is het, maar het schip is oud. Er is warm op lichten van het Noordzeestrand. En we binnen nog zo vier van uw heiteland. De winkel van de mest, spoor gauw de lading vast. Het schip en het volk krijgen het nog gered. Dat dondert mij duvels geweld. Hoe het dek en de hondsteers die van het geld. De sponten die kreeg je bij het schip in het lief. In het flits komt eens de man bestiert. De winkel van de mest, spoor gauw de lading vast. Het schip en het volk krijgen het nog gered. Volle zeil, dat gets aan het goed. Maar de schipper verlok is nou, hij had geen nood. De winkel van de mest, spoor gauw de lading vast. Het schip en het volk krijgen het nog gered.
verder in het rond. En hij bond toch het net. We zullen nog verzoepen, het is al te laat. De slag is stikken en hij meest komt wel. O lieve God, nog even mij zien al naar de hel. Wij is de grote mest, de laan is juist het best. Het schip en het volk gaat van al die rest. Oh, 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 oh. De ongelukkige Streets van de CD Tjoch. In 1992 zit ik hem er even bij. Irish Stew. En ik moet zeggen, beter dit zo'n jaar. Voor oude opnames. Het klinkt behoorlijk fris en prima eigenlijk. Ja, maar voor rekenen die Irish Stew weer een hele betoefde band. Hè. Die spelen al van de Santo hier in Oa. En die willen geweldig op elkaar inspelen. En hebben voor allerhande grote festivals in heel Europa, maar een Engelstalig repertoire. Ik sting even zelfs. En Johan Jukkers, een goede muzikant. Jas Holland, een goede muzikant. En ik een hele goede zanger. Dus had hij dan zo'n Fries nummer van Oebert van der Bijl kreeg. En dan kon ze dat ik heel goed vertolken. En dat zit dus al hier op je eerste Tjoch-CD uit 1992. Tjoch een proken. En het mooie daarvan is, daar zit een heel mooi vooropwoord op van de oprichter van de Vereniging van Friese Volksmuzikanten, Roel Slofstra. En omdat hij daar een hele soort insight hoe de situatie op dat stuit is in 1992, maar die folkmuziek in Friesland, wil ik dat even onherrie. Ik citeer je. De onwinnende belangstelling van het publiek voor de activiteiten van Tjoch mag jongen worden als een succes van de speelders. Het docht ik hield dit blikken dat haar werk door de harkers tegen op prijs gesteld wordt. Want harkers en speelders kennen net zonder norm. Wat zou er van een volk oerblouwen als het zonder muziek en poëzie door de tijd moest? Poëzie en muziek jouw glans en kracht aan het bestaan. Nou. Dat is Roel Slofstra in 1992, zeg maar, is een hele heerde veer. En na die plaat in 1992, Kamer in 1994, nog weer een Tjoch-CD uit. En die hier dan als titel Tjoch nog maar in. En even voor de informatie, artiesten en groepen die op beide Tjoch-CD's die jaren binnen, dat binnen zoeken als Dore Veeman, Pieter Wilkens, Bouke en Greetje, Kortingzeil, Doer de Bleker, Titia Lond, Koos Timbersma, Aardrijen, Janneke Hoekstra, Kart Berkenbos, Giesbert, Jaap Lauwers, Wiltje van Peers, Adi Birkhoff, Tjermerij, Omme Noord en Stout. Een heel verhaal dus en een heel verskaat Willem. En in die hele setting van Tjoch, daar ging ik heel een soort inspiratie uit naar jonge muzikanten. En van die jonge muzikanten wil ik nou 2 voorbeelden nemen. Even een verhaal. In 2005 zie het uw middelste dochter Maaike op het conservatorium in Grace. Haar haardinstrumentaire wie de klassieke gitaar. En om een lang verhaal kort te houden, op een stuit kwam Maaike thuis met een orengitarist. Nathaniel van Venen. Verkering. Nathaniel, wie op het Jereveen Hollandstalig opbracht, speelde in allerhande Engelstalige bands, maar hier totaal geen kunde als Jereveener jongen van de Friestalige muziek zien. Dus Nathaniel met ons mee naar het Tjoch Festival van 2005 in de Lawaai in Drachten. En daar jeder met ons in een grote zaal dit nummer Cliffs of Moher. Wie een merke gelijk, een verhaal uit een film. Hij is stoer en loe, zij leven stil. Marveloos afrelen die nog door. En weet je, ik wie een enkel dag voor hulkom. Neem niet mij, ik neem niet mij, ze zei het in haar. Nee, dat loon van mijn dromen, ik let hij in ka. En ik doof eens betjoenen, voordat het wist. Als je stiert op de high cliffs of Moher in de mist. In het land dat de lied klinkt uit elk hoes en kroeg. Van zongers en dichters verhaal je dat het leven vaak kalm is, de zee altijd droog. Als de thuis bestal komst ik van vier.
Haar een toekomst weer maken, ze een plan bij het zo. Bij hem wil ik lipje, bij haar wil ik al. En op St. Patrick's Day had een oude pastoor haar een trouwt in de Rijn, bij de Highcliffs of Moher. In het land het lied klinkt uit elk huis en kroeg, van zongers en dichters verhuilen. Dat het leven vaak kalm is, de zee altijd droog. Als de thuisbestal komt stek van vier. De Fjouwer Troubadours, dan neem ik ze maar even al wel op de cd'kie van mij haast. Is er gewoon als artiest verneemd. Door de Veeman Gerber Douwster, Jaap Lauwers, Pieter Wilkes. De orde Pundiek bij Del. Cliffs of Moher. Een live opname, Beert. Want we praten hier over het Tjoch Festival. Waarom voor deze opname kiezen? Ja, dat wie Willem de Zuiderstal, dit Gerber Douwster, maar dan mooi begeleiding van zijn collega troubadours Pieter Wilkes door de Veeman en Jaap Lauwers. In die Cliffs of Moher en nummer uit 2004. Toen kwam die plaat uit. En dit weer dus in de jest van 2004, het tweede weekend. Dat ik daar mooi zo'n Nathaniel en de hele huishouding wie. En deze live opname die we nu hebben, die kwam uit mei 2007. Die is maken in de Gekroonde Leeuw in Aram tot de Fjouwer Troubadours. Nou, in de lawaai in 2004, daar iepende Gerber het nummer Solo. Maar Jelwi het nummer, toen kwam door de Veeman de Seel in, maar de fluit, de tinwissel en al tinwissel spelen sluiten hij hem oor in dat nummer. En dat fluitje, dat yes, dus ik in dit nummer hartstikke mooi. Dus dat hele live moment, Gerber met de gitaar, jongen, door met de tinwissel erin komend. Dat was een piekenvel moment van grote proporties, om zo maar te zeggen, voor uw toekomstige squashhoorn Nathaniel van Venen. Hij wie echt in één keer weer woon van de Friestalige muziek. En nu zit Nathaniel als eerste gitarist in het orkest van de musical De Tocht, die in kwarten in première gaat. Hij is solo-gitarist in de bands van Saki Hilkema, van Kaspar en Jaap Lauwers in Losse Bende. Dus kies nog een hoe een ontwikkeling als stroommaatje kiest, toch eerst haar nummer. Hij zal Skwanheid nog lang dankbaar zijn. Hij praat nog, ik zeg even Fries als wat vanzelfs. Dus dat weer dus even een voorbeeld van een jonge muzikant die het aansluit in of vindt bij de Friestalige muziek. Nou, een tweede voorbeeld van een jongere die een soort inspiratie heel had uit het Tjoch-verhaal. Dat is de jongeres, violiste en mandolinespeelster Gerlind Hoogkarspel. En Gerlind is een dochter van Alke Hoogkarspel, die wij in het allereerste nummer van dit programma al jaren als violist in het lied van het treurige verhaal van Roel Slofstra. Alke die had een mooiskoft in de groep Jitterers van Roel Slofstra zitten. Zijn dochter Gerlind dus stier in 2007 maar haar band Bullfish op het Tjoch Festival. En de oorleden van die Bullfish wienen Henke Drijver, Gerard Ipma en Rob Holleman. Nou, ik heb haar een energieke en enthousiaste optreden door Sean en voortdadelijk daarna heb ik haar een cd met de bijzondere titel Greatest Hits ontuigd. En van die cd van Bullfish wil ik nou dit nummer graag jaren litten. Bring Me Water.
Goldfish en het nummer Bring Me Water. Onder oren dus met de jongeres Gerlind Hoogkarspel. Beert Oosterhaven had een superkekkel het verhaal sketch. We hadden het oer het Sjochfestival. Dat bestaat net meer, maar 45 jaar verlien zet het al je uiteen. Grutte publieke belangstelling, maar ook enorme ledenlisten hebben we even jongen het meer. Het libbe geweldige Beert. Het draaide al je eigenlijk om Frieske volksmuziek. Ja. Maar dit weer een Engelstalig nummer. Ja, want dit nummer Bring Me Water is al de jaren dat het Sjochfestival die jaren terug net alleenig dus Friestalige muziek programmeerd had. De week genoeg rond de Veroorstalige acts. En er staan genoeg boetenlongens acts op het festival. En ik acts die dan eigenlijk later naar Warkum moesten om daar op het festival in het rand van de Strontrace te spelen. Die staan daarvoor dan, zoals Jim McCall en zo, die staan dan. Ik gewoon vleurig op het Sjochfestival. Dat wint vanzelf die contacten die nog komen hier. Ja, is er ooit een criterium best? Dat die Frieske taal of is dat gewoon toeval? Nee, het weer ze weer allemachtig liberaal. Het kon in alle talen. Dus er staan ik nog Nederlandstalige acts, er staan streektalige acts en dus en ze weer zelfsa Willem, en daar wil ik het nog even over hebben. De grotere vijand, tenminste als de Radio Noordjest van de grens, dat binnen de Friesen. Dus we zullen het ook omkeren kennen. Uw grootste vijand zullen daar misschien de Grenslanders nee, never. Maar daar dienen ze dus. Daar dienen ze dus bij het Sjochfestival net hoor. Want de Grensers die kwamen ik maar gewoon met een groep op het festival. En in dit geval is dat de poerwijste Grenzenstalige groep, de Straatklinkers, die ik op het Sjochsjongen heb. En die groep, maar in de bezetting, ja, dat is er wel iemand bij. In Fries lid, namelijk Johanna Hamstra op banjo, die maken in 2001 een allerprachtigste cd met al die liedjes van de Grenzers, singer-songwriter, legende Edestaal. En dat album in 2001, dat hier als titel Knopstaaltje. En van dat album nog een nummer dat ik op het jaar 2004 jet heb in allerlei indrachten. En dat we dit allerprachtigste nummer, Nee, staat de ziel. Tot een ziel, du bist mijn ene, mijn begin. Du bist mijn maan en du bist ook mijn zon. En bij leeg waterspiegel, daar laat zich in sliep. Nee, tot een ziel, daar wil ik struin achter die. Oh ja, nee, tot een ziel, daar wil ik struin achter die. Vlak achter Drijburg in mijn mooie polderlaan. Licht doet de dreun aan die gruine diekenrijn. En in november zag ik de gazen in haar vlucht. Ze schriem die non tegen de strakke blauwe lucht. Oh ja, ze schriem die non tegen de strakke blauwe lucht. Tot een ziel verwijl de rust en roemte wil. Door staat de tijd en soms de tijd nog even stil. En die leeg waterspiegel, daar laat zich in sliep. Nee, tot een ziel, daar wil ik struin achter die. Oh ja, nee, tot een ziel, daar wil ik struin achter die.
Strootklinkers. Ik kan ze vaak te gast horen in Noorderwien. Bij altijd een muzikaal feestje, kijk ik precies. Fantastische kerels, en dat voor Grenzers. Maar nee, ze maken mooie muziek. Dit ben ik toch al in nummers van... Lightjes, mag ik even zeggen, van Ede Style. En als we toch over Grensland gaan, komende vreed heb ik hier een geweldig Grenzer talent te gast. En dat is Marlene Bakker. Die zongt ik in het Grenslands. En zij zullen wat om muzikanten meenemen, omdat ze een nieuw album uit had. Nou, we dat cirkeltje zeker om. Wij keren weer om naar het Jogfestival. En de link mij de Grenzers en de Strootklinkers dus beheert. Ja, dat weer dus dat beleid dat alle talen inwendig tasting weer op het Jogfestival. Het van alle spelen in allerhande talen en dus ik in de Grenzers, de Strootklinkers. En ik denk dat de Strootklinkers, dat die er wel een keer of 3 jaar stingen op het festival. Die heb ik verschillende keren zien en ik ging er alle keren weer heen. Want IJs Willem, dat mag je net verder vertellen, maar is het Grenzers een prachtige taal om te zongen. Ja, prachtig. Kijk, Alex Vissering heeft en zo wat heen, die maakt ik zulke mooie nummers in het Grenslanders. En dat is toch wat spieter dat soms een beetje onder de oervlakte bloot. Maar Grenslanders meestal, het is een schitterende taal om te zongen. Hartstikke mooi als het Fries. Ja, Willem, die laatste 4 liedjes die we nog jaren hebben, die staan al uit de glorietijd van het Jogfestival. Zeg maar de 90 jaren van de 20e en de jaren 0 van de 21e eeuw. Want na 2010 was het op een of andere wijze al wat minder mooi de belangstelling voor het Jogfestival. Van zowel de deelnemende artiesten als van het publiek. En weet het dat nou in zit, ik weet het eigenlijk niet. Misschien de opkomst van allerhande nieuwe soorten muziek en zo wat heen. Is het net gewoon de tijd soms? Het kan soms ook een tijd wezen, dat het dan weer omkomt. Zat het eigenlijk in de 70 jaren heel opkwam op de weg van die Engels-Amerikaanse folkmuziek. Maar Bob Dylan die zette dat in gang, maar kreeg al die Engelse bands. Pentangle, Fairport Convention, neem ze al maar op. En een hele generatie jonge mensen die termen opgroeiden en dat ze dan muzikaal weer datzelfde mooi zien. Dat zijn zo'n soort beweging dat in die 60 en 70 jaren ik west hebben. En ja, dan veroudert zo'n groep muzici, het publiek veroudert. En nou ja, dus ik heb in 2012 voor de laatste keer op Tjog geweest. En door weer het festival, zoals ik al zei, ondertussen verhuizen van de lawaai dat de 22 jaar zitten hier naar het Deelshoofd in Wollens. Dus dan verskoost eigenlijk al van de woorden naar de meer praktische kant van Friesland, de Gruithoek. En qua publieke belangstelling en qua ruimte, ik van de lawaai is natuurlijk een hele grote... Ja, de lawaai is een hele grote zeer. En de hier van zo'n lawaai zal ik net om mijn Noordwest hebben. Dus dat we, door hier de organisatie die hier een ad hoc commissie instelt voor dit festival, alleen voor dit festival. En dat zei ik al wat, want door zien ze meer een continu verhaal van een groep mensen die het al hier in het festival organiseren en de artiesten zo bijzocht. Ik heb dus bij die laatste in mijn beleving, de laatste editie, de 24e West in 2012. En het weer hartstikke gezellig. Ik kan net al zeggen, er waren goed musiceren. Maar de publieke belangstelling wie in vergelijking met de lawaai werd wel eens 1500, 2000 mensen winnen. Weer eens maar een fractie. En het publiek, dat bestiert vooral er is ik een Omroep Friesland dat ik nog wat een registratie van maken. Als dat juist, het is ik alweer griezenkappen die erin zitten. En dan laten ze verschillende voorzitters onderwijs als Nana Kolma en Sido Martens, dat ik voorzitter geweest van de vereniging. En op dat stuit wie Asje Aukes in 2012 de voorzitter, de geweldige kenner van folkmuziek in het algemeen en Friese folkmuziek in het bijzonder. Maar die had dan ik als zijn moed net. Van hij zou dit keer nog oprijden kunnen, maar het leek het al wat minder te worden. Nou, het leek dus als hier die folkbeweging in Friesland Jelwij de jaren 10 van de 21e eeuw zien tijd hoorn. En wat denk je Willem? De programmeert alle keer Noorderwien op Vrede Jong. Hoe je het in de folkbeweging zat die de jaren daar in Friesland is? Nou, het is een er is nieuwe volk, hè? Moderne volk wel, maar dat komt met meer uit Amerika bij. Ja. Dat doet op Spotify heel vaak op in playlistjes als Coffee Break. Ja. Het is haast wat lounge-achtige muziek. Het is een redelijk glad produceerd. Maar dat is een beetje de nieuwe volk de laatste jaren. Hè? Dat is wel weer terugontwikkeling natuurlijk. Ja. Die oude volk, waar wij het nog steeds zo hebben, wat sjog weer. Ja.
Ja, ik denk dat dat vergelijkbaar is met de blues en de jazz. Ja. Het komt ze nou en dan even weer op. Ja. Bij een relatief liedje groep. Ja. En dan zakkert het weer ergens onder een soort nullijn. Ja, ja. Ik zie op dit moment... we hebben een beetje opleiding voor de jazz bijvoorbeeld. Ja, we hebben dat zit er. jazzfestivaltjes. Ja, heel dat is voorzichtig. in Hazes zou het heen. Ja, Dokkum. Ga ik nog wat omtekenen, hoor, jong. De blues zakkert weer een beetje voort. Ja. En ik denk dat de folkmuziek echt zo'n plakje krijgt. Ja, dat ze nou nog eens wat een opleving krijgt. Ja. En de folk had een wat nije sfeer kregen. En ik denk dat die jonge meisken die door muziek beginnen... Ja. Het op dit stuit wat net zo bot in de volksziekje, maar meer in de Americana. Dus de singer-songwriter is wat meer Amerikaans. Dat zit wat op het grensgebied van folk, s'avonds, de Amerikanen. Ja, en ik denk misschien misschien dat wat meer omarmen hier. Maar dat is geen kritiek, verre van. Ja. En zie je die Americana en dat Amerikaanse country gevoel er wat bijpakt. En misschien ik meer die country er wat bij. Ja, iets meer met de jeugd nog van kind. Maar de jeugd had heel wat de Americana, de Amerikaanse kant zocht. Ja. En die ouder, wat ouderwets, tussen scrapjes helemaal wat is ouderwets, maar goed, die oude volk, zoals we dat band binnen van Ierald en neem al die groep maar op, Tjermarij, weet ik nog op. Ja, dat is wel een heel iets groepje, Griese. Ja, die tijd van de Liljepiep, de Doedelzek en de, misschien de accordeons en vooral de tijd van de Losse Balken, die is misschien een beetje voorbij. Dat is maar het is vooral singer-songwriters, Americana, country, wat op dit staat bij de jongeren wel libbet. De nieuw volk. Ja. Ja, we gaan Tietje Lin. Ik ben een van die Amerikaanse bands, want die wel op grote festivals zien, maar dat weer wat meer feestmuziekachtig. Uptempo. Ja, nee, dat heeft het al. Mumford & Sons is daar zit ook wat in de Amerikanen, maar daar zit wel wat volkdraaiing te zien. Nou ja, wat ik op Schaatsen gegeven, het festival in Don Riepe programmeren, maar daar zit ik een beetje in. Het is ook de range. Maar ik zie sterk om het publiek te pakken, zie je zeker wel een beetje in dwarsverbond vaak mij wat pittiger. Ja. Er zit volk, maar dan mij wat rockrondjes omheen al. Ik heb het idee, die softies, ik neem altijd het Green Links publiek, wat er dan in de cliché van de geitenwolle sok. Dat houdt op een stuit over zelfs. Ja. Maar ik heb wel ik denk, dat vind ik nog wel aardig weer. Die heb ik laatst een live zo'n in Welsrip in het Tjerken. Dat is, dan ben Lennart Volpma en Maaike Bommerstra. En die hebben dus een groep, die heet Na Kali. Dat is Gaelic vanzelf, dat spreek je verkeerd uit. Maar ja, dat weer door wel heel aardig. En die maken door een heel toerke naar onderleiding van haar cd, Trots Nederland. En die hebben de twee Ierse vrouwen bij die dan ik verspelen. En dat denk ik heel fris en heel jeugdig en heel jong. En Lennart zat en mij nog even om te komen. Die komt toch uit die wat steviger hoeken van hem. Die maakt van de blueshoek, hè? Die maken blues dingen. Hij zit wat in een native blues, de ouderwetse blues, dat rauwe en kelen. Hij is, daar had ik toevallig met hem in een interview gehoord. Voor een soort studiereis voor hemzelf. Is hij eens een keer, had hij de boord pakt letterlijk. En is hij aanreizen richting Schotland en Ierland. En daar is hij wat verslingerd trekken om. Daar is die muziek nog wat jaren in die pubs en dat soort dingen. Nou, daar had er wat contactlijn. En dan ga ik die groep met twee Ierse muzikanten. Ze ben je toen kwam, want hij hier een soort foto-expositie bij. En die had ik in de Noorderwind studio gewoon. En dat refereert inderdaad wel een beetje over de volk, zou we dat kennen hier, van het shockgevoel. Ik weet nog om daar even op rond te komen. Ernst Laaghout en Chris Kaltenbeek en consorten, nou zeg maar echt exponenten van die oude volkkant. Met de Hoons, hè? En de Hoons en Gerda Breedler, die is nog ontvallen is, die gingen ik in haar jonge rijden naar Schotland en naar Ierland om te zien wat hij baden. En die kwamen inspireren waarom. Dus eigenlijk komt Lennart, komt ik op zijn manier inspireren waarom. En die begint dit soort muziek te maken. Dus misschien is er nog wel weer een soort van beweging. Een heel suntjes om de gang die weer dat soort muziek. De wij had aan de andere kant, als je ook eens dik hoort. Misschien is die Ierse en die Schotse folkmuziek ik wel heel nog uitontwikkelen. En is het ik wel bekend wat daar komt? Ik weinig vernijing. Want ik bijvoorbeeld een mooie exponent van is de Kilkennys. Ja. Die zitten op die Dubliners tour.
Maar dat vernijdt zich net. Nee, Als ik en- naar je en- noemers ga, ja. dan spelen ze En dat hier even de Dubliners vind ik de Kilkenny's. Ik word wat glad. Om samen te Nou, het is wel een beetje, het is wel een beetje commercieel project. Het is Maar- mooi maken. Ja, ze willen wel heel graag. Mooi maken folk. Ik heb zeker verschillende keren jongen. En nou ja, ik kan me voorstellen dat Boukje ze dan hier in Friesland weer ergens voortzet dat het een dik feest is. Ik zie dat in Warkum zelf een extra optreden jaarmaat in kwarten. Omdat de eerste samen uitverkocht weer. Maar dat is inderdaad ik een beetje die glade kant. En ja, het zit misschien ik de meisjes hebben maar een bepaalde beweging. Maar dat is in elk geval weer een jongere groep Ieren die haar eigen muziek weer in heel Europa uitzuttelt. En ik in het midden-eerste was volgens mij speelde ik in Singapore en overal. Ja, ik ging heel groot hoor. Maar zij zei, ze hebben heel wat mee met dat Ierse gevoel. Ja, Zat ja. bij het cliché kennen, laat ik het eerlijk zeggen. Ja, en ja. dan was het ook de Evergreens again. Ja, wist. Want mij heugt nog. En de traditionals. Ja. En natuurlijk heel erg op het is een beetje de Dubliners, maar dan op heugtempo. Ja. Zo moet het Heel zijn. wat heeft mij is toch lezen nog in die programma liest nog noemen van Hans Teesinger, dat was de opname hier. Nou, ik heb eens een heel schop met Hans Teesing praat, doe weer bij Folk in de Woorden. En Hans Teesing, zijn vrouw, die is de manager van de Dublin Legends in Oostenrijk, van die Dweenwaai. Nou, en die had eens een keer een live plaat op. Nou, dan zie je dat die Oostenrijkers hartstikke gek binnen van die muziek. Maar die Dublin Legends, die ben krek wat vreder, wat roeger, wat een beetje oldschool. Ja, een beetje oldschool. Ja. Ja. He, dus er is de grif nog wel hoe dan ik een merk voor. Dus. Ja. Ja. Maar golfbeweging en die volk is een beetje uitsplitst. En ik zag de jonge jeugd. Lennart vind ik fantastisch dat ze dat doen. Ja. Maar het landt nog net bij een nice soort publiek. Nee, maar ja, dat is in mijn muziek altijd. Als je publiek hast, dan hoort het gauw op. Ja, ja. Dus ik zou het wel heel leuk vinden dat wat nijvolging krijgt. Ja, en het kinderen soms, ik zou maar wijzen, als het weer een groepje heeft die het wat wil en die de schouders eronder zet, zat de jogvereniging dat die aanzondag hier, misschien komt dat ik wel weer. Ja. En dat is dus het gekke van dat tijd, het gaat altijd in rol in de bewegingen. Maar dus ik denk wel dat we wel steeds een keer dan naar de eind een beetje dat erin van de laatste jaren, dan zie ik heel vaak op die jogfestival, dan kwam ik oren als de typische folkbands kwamen, dan kwam ik rockbands te spelen, maar want als lid was van de vriendenkoers te sa spelen, maar ik de band de Healers, die had er een keer wat stingen en dat weer echt dus een bluesband. En ik denk of we nou dit programma, in elk geval, dit nummer is even jaren later maken. Misschien is dit wat typerend van hoe de situatie in de folk in Friesland op dit stuit is. Wetende dat 45 jaar geleden dat folkfestival Tjoch houden waard voor het eerst. En dat er dus nog net meer is. Hè. Dit hier dan eventueel de 40ste editie wijzen in. Maar let eens de Healers eens een keer eens jongen. Waar in dit nummer. Het vuur is uit. En dank u wel. Het vuur is uit van de passie, niet meer roer. Het vuur is uitvangen van de passie, niet meer roer. Du hast mich goed bij de poort gehouden en dat maakt het mij ja boer. Het vuur is uit van de passie, viel niet meer. Het vuur is uitleven, het vuur smelt net eens meer. En al ben ik van het leven schijnt, toekomst hier is daar in je keer.
Het vuur is uit voor altijd. Ja, het vuur is uit leven. Leven is uit voor altijd. Bist op een dag de winkel kleed mij. En dan bist mij voor altijd kwijt. Eens ben ik vrij, een vrij man. Ik ben vrij van die tune. Ik ben vrij, oh zo vrij. Ik ben vrij, ja, van die tune. En nou de DNS. Ik het nog nooit zo sjoe.